Mariana, zo. Goedemiddag aan ieder. Tiremo takip chintori na ngobaka. Kan je me nog beschrijven als aan boom? Usabi tak ik ben een beetje ongeletterd. Dat weet ieder. Maar ik probeer positief te doen. Misschien ongeletterd inschrijven, hè? Ongeletterd in Nederlands praten, ongeletterd in Engels, ongeletterd in misschien een beetje Spaans, ongeletterd in een stukje Portugees, maar in het Winti. Ik ben tegen dat mis daar universiteit, maar ik ben zeker taki jongen. Daar heb ik wel een titel. En dat titel Sami Abi, en een misref bepaling, na gado bepaald dat Jimmy. Ja, trage verbinding. Hai baya. Die gezel mo kosi dadelijk dat je kiest strefi. Ja. Mensen, usap sa de kar Gwenti. Usap sa na Gwenti. Gwenti wan taki gewend raken aan X. Je raakt gewend aan X. Da a Gwenti sa mi taki wo broka Gwenti tori tide. A Gwenti tori sa mo broko ju tide. Omdat die walosma abi wan Gwenti. Temitak wan Gwenti, da alla libisma abi wan Gwenti. Gwenti wan taki wan gewoonte. De mensen van Nederland, mijn lieve Nederlanders, ook al krijgen we oorlog. Maar om de Gwenti wan taki je wend geraakt aan X, dat eigenlijk moeilijk is los te laten. Dat ik een simpele voorbeeld van Gwenti wil zeggen. Bijvoorbeeld de mensen die gewend zijn misschien om een sticky te gebruiken elke ochtend. Je hebt mensen die gewend zijn. Ze zijn eigenlijk gewend om elke dag een paracetamol in te nemen. De kleinste hoofdpijn die ze gekregen hebben, willen ze gelijk een paracetamol innemen. Japan tra Gwenti baka. Abrada dat lop wakananga nefi. Bijna efa mano wakananga wa nefi te di opo. Amane vier taka gona strati. Dan yabi Gwenti baka. Fosik popona oso. Im jiden fouru nyang. Yabi wan Gwenti. Alat fo yuru manteng i Gwent wiki. Da a wiki sa ye wiki ye setu yu wekker. Ala di tap fo yuru manteng. Da asandat ocha wan Gwenti di yu. Da ya po an Gwenti, so langa yek mopo fu oso, imus diup ching wan knuffeltje. So langa yek mopo oso, im diu vrouw wan bossie. So langa yek mopo oso, im diu vrouw wan brasa. So langa yek mopo oso, bijvoorbeeld je was je wagi ala date yek mopo oso. Daar beginnen die dingen. Dan moet leg hoe uit, mi abasanis o langa in petto, fu chakondisma, maar anobeko luk, ete, Fumi ben broka tori dis junu. Damo juwa pistori baka. Mo juwa pistori fu Gwenti. Daarom heb ik mi poti in a tijdlijn voor me. Tak sana Gwenti gewen raken a X. You abil lobby, Gwenti lobby. A Gwenti lobby. Nanga ati lobby. Nanga a yeye lobby. Allemaal op een verschil. A Gwenti heb een voordeel en a Gwenti heb een nadeel. Dan moet beginnen aan de nadelen voor a Gwenti. Bijvoorbeeld, was makolas libi. Je bent gebonden aan astma. Je was zo gehecht aan je man. Je was zo gehecht aan je vrouw. Je was zo gehecht aan je moeder. Je was zo gehecht aan je broer. Zo gehecht aan je zus. Zo gehecht aan X, dat eigenlijk het loslaten een beetje moeilijk is voor jou, dan werkt het psychisch afkamp frustratie in jou, like libisma. Dan moet begin bijvoorbeeld taki want dierbare voor jou. Je belop je ma ben de alasan voor jou, je makolas libi. Asan en naki zo'n shock, taki bijna isap taki imma e verjaardapu 77 december. In mijn verjaardag 77 december. Dat zei denk op sa.
Alla 77 december, je go pot wan broomtje na een graf voor je ma. Uit herinnering dat zij denk ik sa, me krepina na you, me kresari na you, mama je was me alles. Het is ook zo, je bent op een vrouw, je kan las je vrouw. Bijvoorbeeld, je bent gwenti op een bepaalde san et doen na eng. Dat als gwenti dat hij et op frustratie kon je, dat kan dit ook bijvoorbeeld, kutaki, bijna alle manting, tega roko, die vrouw moest po die tapa uku. Bijna alle 12 uur neti, i opo gwentje wan bossi. Dan moet leggen uitzijden mi kon een onderwerp disi. Omdat als deze je nog doen, dan ga je de poppen zien dansen. Bijvoorbeeld, als je dan moet beginnen door naar pisi voor adede. Alla december, we go naar een graf voor een nabestaande. Omdat je was sorry ete taki milbe loop you. Je was alles van mij. Dat je go char a broomtje, eigenlijk als herinnering. Dat sa idee op sa. Pemi be takasalwalis in mijn life, maar ik heb er even zin om het weer te herhalen. Sana een negativiteit, sana een nadeel na een voordeel voor Gwenti. Bijvoorbeeld, alle jaren, je go poti wan bloemoffer na een standbeeld. Alla jaren, je sabi taki bijvoorbeeld, keti koti, je moet voor zo'n plate offer. Als het ware. Keti koti edoro, if you go na kwaku, alla jaren we potwan san na kwaku. Je begrijpt? Dat agwenti e begin. Dat sa je denken sa, dat agwenti e trouw een soort verwennerij. Dan weten jullie niet eens wat jullie aan het doen zijn. Jullie zijn niet eens op de hoogte om te kijken dat jullie iets aan het dienen zijn, zonder dat jullie het doorhebben. Ja? Temotak adin, dat mi abe moro voeren om apisi, voor apisi Gwenti, toch? Apisi Gwenti, toch? Ik ben even in een live. Ai. Aha. Ja. Aha. Dat u de bijvoorbeeld, je char Gwenti, kon vooral die was massa las libi. Alla jaren je go pot wan broomtje na oma in graf. Alla jaren je go pot wan broomtje na opa in graf. Alla jaren je go pot wan broomtje na oma of brada of zo. Dat sa iedereen kefsa, dat agwenti o begin. Dat agwenti o begin. Dan kutaki, i doen kutaki altijd tussen 5 uur 's middags en 8 uur 's avonds. Dat ayuru doro no, taki, hey, ayar di si mi fado na siki jongu. Ayar dis mi fado na siki ane luk jongen voor mi go doa sani. Da adida da yo fir taki wa kouru korsu onak you. Adida yo fir taki jongen ino tambung. Da yo denk dat vaak doe contact mi kon siki. Dat wil zeggen, as san dedekba, je jewan bepaalde Gwenti. Dat wat dat you teken wan contract, na asma sano dena you mindri moro. Dat zonder dat je door hebt, dat je karen Gwenti of fusor you lobby sa you abdi asma, maar dat asan ekonu lek na wa offer. Asan ekonu lek na wa Gwenti daki, if you no doe wa jari, heb je een probleem. Dan ben je eigenlijk bezig met iets dat je niet door hebt, dat aka ab rare gevolgen die you. Ja? Dat je op een tra Gwenti baka, usap de messen trekkers, ama e waka aladi na wa nefine mindri baka. If amano waka na wa nefine baka, amane vier taki afveilig. Dat wil zeggen, sa you e probeer voedoe, je bent op zoek en wacht die vijantie. Je bent op zoek naar een prooi. Je bent op zoek eigenlijk naar iets dat je eigenlijk, want ik denk, waarom loop je niet met een ijsappel? Waarom loop je niet met een pakje beschuit voordat je uit huis gaat? Je loopt elke dag met een mes. Dat ben mabotaki lek skoutu. De mabotaki, het is voorbedachte raad. Je bent niet op zoek naar iets positiefs, maar je bent op de loer dat iemand iets met jou kan doen voor je kan creëren een vijandschap. Dat wat taki na fayu e libi, na sayu e bribi, na sayu e verwacht voor ade, na sandat e contact you passi. Dat ade zijn no wakananga nefi, dat yo shitaki, brother France long time. Ja, ade zijn no wakananga wan nefi, dat yo shitaki yongu. Adi dat je is wat feti eko want je wakananga wan spanning taki
feti muskami. En dat mek me wakanga mi nefi. Dat mek me wakanga mi gong. Maar isap fagado euroko. A dey say no wakananga gong. Da yoshitak you know de noti. Toch? Da yoshitak you know de noti. Da dey dat juist. Yoshitak wan trobi e konta pi pasi. De sap sayo taki. Sang. E mi be wakananga mi gong. Mi be kiramang. E mi be wakananga mi nefi. Mi be duwasan nanga amang. Hoe begrijp? Dus atakru gwenti. Dan mo legu uit. Ook toe wan pisifu akurturu. Usap tak bepaalde bonu kampu. Herdi de mek ma was maningre obia. Dan mo legu uit sana maningre obia. Was ma be aksimi flow. Je was kromanti po gisma. Boy. Soms seres me aksi wa don san ino sap sot konsan impiki ding. Fude sap tak na wa don san yet de aksi you. Maar ik neem jullie niet kwalijk. Het is die stommiteiten die bepaalde mensen nog steeds doorgaan om mensen in een dwaalspoor te brengen. Omdat ze doen alsof ze het weten, ze weten het niet. Dan lijkt bepaalde lezie, jullie maningre, je was maningre obja. Eenmaal 24 uur, je was maningre obja. Eenmaal 24 uur, me kokodi me kokoda. Eenmaal 24, mi kou yesi densa. Eenmaal 24 uur, mi hankrafu busra maini. Mi hankrafu zo. Je begrijpt? Dat is een stukje aanstellerij. De maetaki, dat is een stukje stellemakerij. Om mensen aan te moedigen om alleen maar over chromantie te praten of over pawinti tongen te praten is aanstellerij. Het is een stukje kinderachterij. Het is kinderachtig om mensen aan te trekken dat, hey, die meneer spreekt een ander taal. Hey, die mevrouw praat een mooie taal. Hey, die pawinti tongo. Hey, die apuku tongo. Hey, die aisa tongo. Dan weet je wat de mensen gaan denken? De persoon komt bijzonder over. Dat wil zeggen, ik kwek je aan Gwenti. We mekisma was manengre obja herde. Dat de umek den boy was manengre obja. Dat im lukutaki de meeste manengre obja man. Dat strafu. De meeste man zij drink weti preti. Den da boma. De meeste mensen ego na bonu kampu, da bonu ma eloude na kromanti herde, lek na kromanti wang na basifu obia. Da sa idenke du, da de me apwa gwenti. Dat wan taki, te soort models madati, de apwa gwenti taki fu agressiviteit. If amang no was amanengre obia, one day, kuta kom broke moro makkelijk. Wa ma se was manengre obia herdi na wa gwenti. Dat deze kutak itak A, ama tak B, ama be wase taki me drink brudu. Ta obia baram tapu na brudu me wanshi. Ta obia bar na mi tapu, mina hogri kantasi. Ta obia baram tapu, mina jebra mafu nengre, mina kou yesi densa, mina same taki tak. Dat wat taki, ikweki wan gwenti di so wan sma. Des marat no man tananga wan vrouw in oso. Des marat no man tananga wan ma in oso. Des marat no man tamindrisma. Omdat alasan fu asma na faya. Alasan fu asma na gwenti fu faya. Dat sa iedereen keft sananga so asma. Je bent bezig eigenlijk fu faya so wa yeye. Dat te ak gwenti dat teki asma no fe next fu du. Koutaki wantje wasa manengre obja fu kan gwa war. Dat sa iedereen kop sa later. Dat award ook gebeurt in die eigen jari. Award ook gebeurt in die eigen jari. Reden waarom? Omdat je wasi fu fire. Yuna lanti je wakanga wan gong. De man taki na sayu sai. Na dat you on my. Mi wens side zal storm oosten. You ap wan gwenti. E wakana nga goni. You ap wan gwenti. E klap man na strati. You ap wan gwenti. So wa matak a. Bij idenasani, omdat na wa gwenti, omdat i chawane tak yuna ogrimang, je chawane tak yuna dumang, je chane, i begrijp samen taki, dat den gwenti dat is a weteki, e cha probleem later. U begrijp? Dat de gwenti dat de sanat kutaki, het is een zeer negatief ding voor apisi, voor gwenti, te je denkt dat je doet maningre obiasani. Da kalalibe taki, ala descende na sondu, ala descende na wisi. Dat we go door naar tra gwenti. Dat ik bij mijn moeder beginnen. Ma, motaki tori. Mama, motaki toli. Mensen, mij gaat 80 jaar. Die mij ai knit op mijn ma.
Mi mabe gwent wiki for you room manting. E mi tegi dat tanga no mi me wiki for you room manting. Abe axmis re ba pego. Luko lage daga pension. Iedereen kijk grap. Dus nodig im rust. Nodig im teka rust. Je wiki mate pego. Dan ik de vrouw. Bij luku te de uwas bako so leisi ko kotwa luku. De afrowe ko wan vrouw yo kaga 60 tas. A palop di wat ratas. A Florida water di wat ratas. A popea di wat ratas. Wan vrouw 60 tas. Sorry hoor mensen, ik mag die mensen uitlachen. Maar dan wat gwenti. Soms zie je ook wat bara strati. Wat vrouw laga IT tas. Supu wiri ilu wat tratas. Anyumara ilu wat trawang. De accident moeder waarom zoveel tassen. Dan kan je a telefoon moest poerdo. Te was maar bella vrouw. Dus a telefoon de ondro atas. Atas na wa yuta tas. Voor bijna kutaki 30 centimeter diep. Dat te va telefoon renkel, dat te va jera telefoon, dat abgelukken is zo wat de tas a telefoon. Mag ik mijn vrouw vandaag plagen, maar mag ik ze een beetje plagen? Waar of niet? Sorry, Hermine, maar takis masali, adjers na flora metano. Maar dan wat gwent het al. Hoe zat de vrouw sa gwent chatas? Adi sa vrouw no chawatas. A vrouw atobrong. Ja? Een grapje mag toch in mijn programma? Dan gaan we door. Tenema etaki dini sani. Heb je vele mensen die aan het dienen zijn. Ja, laat ons horen. Ja, oma. Ja, sorry, ik trek mijn woorden terug, mama's. Ik trek mijn woorden terug, dames. Ja, lippenstick in de ene tas. Parfum in een andere tas. Tissue in een andere tas. Maar ja, sorry hoor. Ik begrijp het niet waarom ze dat doen, omdat ik geen dame ben. Natuurlijk ga ik het niet weten. Als ik een dame was, zou ik er ook. Ja, jullie hebben gelijk. Oma Sakajimi. Want ik ben geen vrouw. Je weet hoe belangrijk het is om met 6 tassen te lopen. Ja, oké, sorry. Wat ik want trasan baka fu agwenti. Te weet dat gwenti. Dat gwenti meestal is des duivels. Waarom is gwenti des duivels? Zonder dat jullie het doorhebben. Agwenti so lazy. We mek grap na agwenti. Dat wat ik agwenti zou abi. So lazy we biget din. Zonder so je voor je sabi. Je maakt jezelf schuldig aan wat. Zonder dat je het doorhebt. Bijvoorbeeld. Alla jari grow ani paimang. We di doifi grow sukuma leba. Alla jari. Bijvoorbeeld. Je trowe nyanta pa jari. Alla jari. Im ortap jari. Alla jari. Im hoor soan sani. Alla jari. Im predi winti. Alla december im doa sandati. Dat sa iedereen kefsa. We creëren een geestelijke stagnatie. Die usrefi zonder fu abendor. Zonder fu abendor. A deze ino trowe. Anyang. Tapajari. Fu atensa yu ben miti. Atensa yu ben gwenti. Tire of tamara te yu fadong. Na siki. Dat sa iedereen kefsa. Je gaat geesten oproepen. Wat je niet terug kan bezweren. Je go wiki je sani eigenlijk. Je go store wan sani sa you no sabi. Dat je you store asanikba. Dan later ga je zien dat ga je de poppen zien dansen. Dan ga je zeggen dat hey, boy fa duko jongen. Ayar dis ama ebige siki jongen. Amang ebige disi. Omdat die zeiden mi etakasan dati. Mi taki. Die ayeye kies mi atak mi a kolekewi. Mi a delekewi. Toch? Ayeye no kolekewi. Mi no delek den trawa. Ik ben geen kopie van geen enkel bonumang. Ik ben geen kopie van geen enkel doemang. Ik ben geen kopie sa etek leri. Na schreef don dolere godoro. Mi anwa kopie voor de man dati. Mi euroko volgens van ayeye. Omdat die ayeye a communicatie voor wat winti. Na a communicatie voor wat libisma. En no asrefi. De mensen die bij mij komen weten het. A gwenti sa ye gwenti so lazy. Echa siki. A gwenti sa ye gwenti so lazy. Echa malengri konji you. Echa swaki akancha dede. Dat we gonna watra gwenti baka. Die mi ben de bezig na winti tori. Toen hebben ze me gezegd flow. Ta obia obario. Sidak yo harta baka no so.
Flow. Ta ingi oka ede. Ya bif nyama sigaret. Ya bif nyama kotaki. A ingi pipa. Yo abif smoko. Want if je smoko, je aan een bombo op je man. Het zijn die stommiteiten die mensen me ook hadden geleerd. Reden waarom? Het winter geloof in de wereld, misschien in Suriname, is gewoon afkijken. Is gewoon afkijkerij. Kom bij Pekin zo wat taba. Alles wat er meestal in het winter geloof gebeurt, is een kopie van wat men heeft gezien bij een ander en we nemen het mee. Wanneer we gaan door met hetzelfde. Verleden mi ben taki ook to abra apisi fu ingi futu. If we ingi dans wat tra futu, bijna de mij keura ingi dat af. Dan we go bij voor we na apisi fu adringi. De wa libisma, abi wan gwenti fu wan sani. En te you no sabi, dan na a gwenti dat die de pusugo later tapa libisma. Terwijl if na a konfos refi, want doa sani, da unabe koni. If na konfos refi, firif go in batra, da a konfo o go in batra. If a konfos refi funya faya, yo nyama faya. If na a yesai barne tapus refi, wango grites china wan makabon, dan a yes ref odwing. Maar if you aba gwenti, tak te go na was mawinti prei, i wan soort taki gevaarlijk, yo jumpo go in batra, omdat ik zoek wat applausje, dat sa iedereen kopsa, dat applausje ko werkelijk aan jou. Dat je kiesa applausje. En vaak te kiesa applausje, yo kiese want bakarati da EABU bakarati da asset, omdat na gwenti. Ja? Na gwenti. Te you gwent mek trobi na wasma, en baka today ye pur fio baka, en je godoro baka na atrobi, en je met eigenlijk kutaki atrobe meki, atrobi e meki, te atrobi meki, baka dati, fio pur baka. Atrobe meki, fio pur baka. Atrobe meki, we sluit vrede baka. Wat denk je dat er gaat gebeuren? Asan het otja aan geestelijke vervuiling kom ik je schreefie. En aan geestelijke vervuiling, meestal kan meki tak je libi ego achteruit. A deselijk kolokune demoro, a deselijk bepaalde slag ebige kontapi passie. Daarom ik ben tegen desmataki tak meneer Flow. Ik heb geen problemen. Ik heb geen problemen. Alles maar, toch? No, de tak zolang je ga wan bonu kampu, altijd jo jere taki, wat do vind probleem. Want abonuma altijd als je een probleem. Je begrijpt? Abonuma altijd als je een probleem. Nooit je gaan abonu kampu abonuma no vind een probleem. Het is niet waar. Het is niet waar. Mensen komen soms bij jou, de persoon heeft geen problemen. Wat zijn de problemen die we toch gaan zeggen dat de persoon heeft? Kan de bijvoorbeeld als mij afronten schrijven. Kan de als mij nja pepre, omdat ayere takita kromanti barkone tapu am nja pepre. Als ma esmoko sigaret, omdat ayere taki ta apuku e barko apuku glop smoko sigaret. Als ma ofen taki jongu, a ingi say charing, wan smoko agio. Nee, a ingi mu smoka agio, ano a asi mu smoka agio. En dat bepaalde gwenti voor de libisma, sa de abi de moksi nanga di fa winti. En te de gwenti nanga di fa winti, dan hebben die mensen meestal een probleem. En vaak genoeg te de probleem dat de zoeken een probleem dat go eigenlijk na jong na smadumi, jong na smamus fudusanong, jong amane kot lukubung, jong amane disi. En dat na de sanimek a winti geloof unu de vaak genoeg in de war. Ja? Omdat we tegen bepaalde takru gwenti die jullie wordt aangeleerd. En dan gaan jullie, dan leven jullie daarmee. Kijk bijvoorbeeld als mensen bij mij komen baden. Weet je wat de mensen aan mij vragen? Flow masana de trefu. Efa obja mano di trefu no teki. Omdat trefu na strafu. Trefu na strafu. No wa manom ko legu uit. Taki ino mag nyan tomati. No wa manom ko legi uit. Taki ino mag nyan paya. No wa manom ko legi uit tak ino mag nyan grat visi. No wa manom ko legi uit tak ino mag nyan kou meti. No wa manom ko legi de rommel dat uit. Is dat hoe res manom legi u de san dat uit? If asan dat net chapori in julibi. Af asan dat net story geestelijk.
If Asanat ne story lichamelijk, heeft het niet te maken dat Pawinti op zo'n trefu. Heeft het niks te maken dat hij Kromanti op zo'n trefu. Heeft het niks te maken dat hij Apuku op zo'n trefu. Wat bij jou past, omdat hij alle de vinger no langer asrefi, maar na wa anu e chading. En weet je wat bepaalde mensen aan het doen zijn? Ze brengen ons winti geloof om enkele kutaki emoties op te wekken, om mensen bang te maken. Dus de meeste zogenaamde topbonuma's in Suriname en bonuvrouwen, ze brengen ons winti geloof nog steeds in een sprookjesysteem. Dan zijn mensen bang om in het wintibootje te stappen. Bijvoorbeeld de mensen die hier bij mij komen, die zaten met barding. Maar ne vloer me wat kokota lukum, ik heb kinderen. Mi heb jong op ching. Mi mag tjade kontu no, want mi sap mi jere tak bonu kampi ne tja ino mag tjap ching kong. Mi tak moet natuurlijk ino tjap ching kong na bonu kampu. Isap say du mag tjade kong na midja, mi na bonu kampu. Mi na wa obia etismi. Da obia say kis mi na viepisma. Da wist dat wat aki, je actie even kon op chinja. Wat ik heb zeggen kinderen no? Wat bij mij thuis leven, wat bij mij thuis wonen. Mijn kinderen die ik heb gemaakt, zijn dat geen kinderen. Sinds otte iere taki winti en storp chinengre. Winti en storp chinengre, ano true. Misa na sansalwe doet op depressie. Dat wat ik apchi op wat reinig is. Je denkt dat bijvoorbeeld, je denkt dat ik kring. Ik kon aan apching, je play tak je op kromanti, je play tak je na disi, je na dat apche koi ni jari, apche bige bare, bige shiden bakrufi. En mensen te we gona wan bonu kampu, apching en vrede ja bonu man, apche bige bari tago dape ugwe. Omdat apchi is je kring, een kind is nog rein. En te je gona wan presi, apchi tegen tak mama papa ik wil weggaan. Ik ben bang. De plaats is niet goed. Ga jullie gelijk weg. Omdat aje voor een arrein. Je begrijpt? Dus daarmee doe je tipjes is direct. Bijvoorbeeld wat ik baka een bepaalde gwenti. Te weet ik gwenti tori. Mi halu een voorbeeld voor mijn ma. Temga oso akanak. Mi sabola mijn ma no nak mi. Nanga ala fam kon granidja. Soms me los toe een fire klapete. Maar is dat ka anoeg mi man op effect somoro. Dan moet je gwenti baka. Gwenti abi een bon sei. Gwenti abi een negatief sei. En de negatief sani voor gwenti, toch? Na meestal op gwenti zou je positiviteit. Na gwenti dat e abrakolater in negatief. Dan moet taken baka taki. Tede maat ko wasi so leisi. If ino ji asma trefu. Asma ne viertak aduan sani. Asma ne bribitak asma offer yepi. Omdat asma e verwacht taki im teigetak ino mag do dati. Im teigetak ino mag do so. Mo leggen we san uit tide. Tenema taki bijvoorbeeld taki. Mo disma mi egi trefu. Mi bijvoorbeeld na wa dosu. Mine nya tap meti. Mina wa dosu. Mine nya sekrepatu. Mina wan dosu mine nya bepaalde sani en mine nya meti. Jullie mogen het weten. Deze mine wan meti na gewoon greedy e doemi. Maar ik ben geen vleeseter. Dat wil zeggen, anomi flow wiki manteng, dam tak mine nya meti. Na a yesan de in you. Charen konji you na kring. Taki brada no nya meti. Brada meti ne pas na you. Dat is sa iedereen mee doet, dan de mataki is wat in jou leeft. Die met jou, die communiceert met jou. Het geestelijke die in jou woont, die met jou gaat communiceren. Mensen weten het. Ik ben doa ingi sanji wan smaja. Dan mi ben kisa firik bataki mino mahnya anyumara. Mambari katak imala asane smer so sweetie. Ujiwa ingi nyang, dan tak mi wan do greedy. Mi losta anyumara. Dan play flexima na pot tu blocking mi mo for brap. Leja ondra tenti mi kisheng. Mi hoor mi neki. Oplak me vier tak yo mi blow an tapu. Akadoro so baka vloep. Maar,
te biwo gawan bonu kampu, da bonu mambo jiwa leis, sayu mag nyan nga sayu no mag nyang. Omdat de yere tak kromanti no mag nyan dati, omdat de yere tak apuku no mag nyan dati, omdat de yere tak pawinti no mag nyan dati. Nee. Daarom meki, fami de ja, mino tek libisma leri, en alas mei karmi pchimboy, ina libisma ay mi mag de wam pchimboy. Maar de trefu sa a winti gisma, wa winti ne lei. Daarom te yo sreka wasma, asma abiteng fu sreka, da yo du a trefu watraji asma. Da yo opona nga pisi sweri, da a sweri obopal, bijvoorbeeld, sang asma mag nyang, na nga sang asma no mag dringi. Weten jullie dat? Mi be takeng ba mi be nyang kou meti. Imbadi kana a keshen keri, ben defosi tuta a keshen keri. Te me nyang meti na ernstig kou meti. Mi be takeng ba na radio ko ye badi mbe da penanga programa, da mo verter unu baka fu a kou meti. Mi ben de bezig, ala satra lek fa satra deso, da mo nyang kou meti. De mafto radikas ref no doro, wan mina kok me kok. Ik ben ook een kok. Je begrijpt? Dat men nyama kou meti. Mensen me boren me bakken me stoffen. Alla soort sal me doen aan kou meti. Dat men nyama kou meti one day. Deze massa arti wa oor programma. Ik had het al gezegd. Maar ik heb nieuwe luisteraars bij. Dat men nyama kou meti. Dat mi tak boy. Neem je wa gramma konami ina drink. Na gramma te mi taki. Mino wani nyama kou meti ere. Dame lukutak ab bigisma weer wan sansole kwa iwa aisa Japon. Desol bigi oma Japon mino sa fade sar kimona model. Toen mi tak baya. Asan dati. Ano kan de wan trusa ni man. Maar adre hoor mi bezig. Dame nyami kou godoro. Dan wan leesi baka. Dan kisa drink. Tak bijna wan kou kirmi in misribi. Dam sha gramma kom baka da pir ay jim baka. Tak mi bar yang kou meti. Marikan taki. Oma go dokiere oma. Fita asiana. Je ko klets. Dan marikan tak oma e klets mi gees. Wie is oma? Ano oma e baya kou jimi. Oma vrij posto. Oma na asiana amde. Sa oma e koi mi drink. So me denki want dat te dat mina gangster toch. Neem je maar kou met die baka. Wel, mensen, trefu aan ons meidjiu. Heb na a geestelijke sorry tak ino mag nyawan sani. Dat inaf nyamere. Neem je maar kou met die baka. Neem si oma wakakami. Ne oma taki. Mi ben bari. Me yesi tranga. Uswak sa oma doanga mi. Oma no draai mi yesi. A mas mi yesi so. Da hoor mi so. De mas mi yesi. De mas mi yesi. Dat tak mi bari mi boy. Me yesi tranga. Dan jump op. In a drink. Dan mi tega ex-vrouw voor mi taki. Hey. Wat vrij postig oma koi mi drink. Oma draai mi yesi. Maar ik voel iets alsof mijn schiet me heeft gestoken aan mijn oren. Da aluko di mi da shitak mi yesi ready. Da yesi bige kras mi. Vanaf die dan mi yesi e kras mi. Want ik was koppig hè. Als Chan. En Lonnie. Je begrijpt. Da mi yesi. Jong. Da me bige kras ha yesi. Ete wan poisi kong. Tu poisi bige kong. Mensen uno bribi believe it or not. Mi her yesi kong blaka. Leka interieur voor mi wagi. Mi her yesi kon blaka. Mensen atensa me bige kras mi yesi. Na so me kras mi yesi. Me kras wan mi be gwet nyan kou meti toch. Me kras mi yesi. Isap de dagu toch sa apwan sora de yesi. Bello Bellina. Isap de soort mooi dagu toch. Dat de dage kras de yesi. Mensen adjes mi yesi wan pori. En fami dat ben de manier dekati. Me pot painol di mi yesi. Me pot chlor di mi yesi. Me des bijna am living be pot glyfosaat na gramas di mi yesi. Omdat mi bari ke tak mine gwa datra. Da mi her wan si yesi blaka. Mi her wan si yesi blaka. Da sane abrakondoro fugo in mi yesi. Mada wan smakon te mi tak flow. Ipsawa marki fu ayeye. Vanaf adei dati mi stop nanga kou meti. Dat wan taki.
Theo China bribi. Theo neo briba. Dat die mi kon shi. Dat mi shitaki werkelijk is iets dat ik niet mag doen. Dat wat ik nu moet doen, dat dien ik me te houden aan de regels voor Awinti. Maar wat denk je dat de meeste bonumans doen? Maar terug is zo mooi hoor. Gouden ster. Die heeft wel een herinnering. Zou je denken bepaalde bonuma edu? Of dresima van de mawakar den srefi? De ma even wel smako in Awinti geloof. Maar intussen de ma is saai paniek in Awinti geloof. Fujides ma ala so trefu. Omdat die a trefu, zal uno abi meestal. En omdat amadat no mag nya paya. A trama no mag nya sinas. Dat we tek sinas prati die ala des ma tak no was ma no mag nya pip sinas. Mi weet takeng ba. We rakam tapu bakef mi takeng. Het is niet om mensen te beledigen. Dames en heren. Jullie weten welke richting ik wil gaan. Ine nyama krabu. Ine nyama paya. Maar sansa yen neti. Ai neshi. En if na sanar ben por obje al zodanig. Voor de massa e play zogenaamd tak deji winti voor lichting. Voor de massa e tak bijvoorbeeld taki deji winti voor lichting. E play deskundige naar radio. De man enyan kometi. De man enyan fouru. Maar alle de man mof lenga fouru wiri. Maar no weet je weer fouru, de blakka weer fouru. Vooral de zogenaamde topbonumang. Zij gisma trefu. Neti de man onderzeer. De man goslar. Mino koste vrouw, het is een kamergeheim, maar met joepchin tipjes. Want dame beleer me. Hoe lekker, hoe smeriger, hoe lekkerder. Als je weet dat je bijvoorbeeld die 10 schone vingers hebt. Uno go make this mak, uno go jides ma trefu. Dat une nyasa, uno mag nyang. Want dat wat of de bonu mee doe. De jides ma trefu, dat de no mag nya antrua. De no mag nya sani. Maar netim lukusa de mij nyang. Dat tapu no jides ma trefu. Suma wat doen san, meka doen sani. Het gaat ze niet aan. Maar op konjides maar zogenaamd trefu. Dat jullie bonumans schrijven naar blikkenvreter. Je begrijpt? Weet je des maar allo trefu. Dat des maar nog wat doet sani. Maar net die erg moro filmster. Maar weet je trefu. En dat na apisi sa omstop. Omstop na nga sanati. En jagen angst in Awinti geloof. Want misa palo top bonumere. De mij lekken, de smeren, de nyamen, de grieten in de visie. Ah? Utapu mo foere. Uno mek des ma vrede ko in Awinti geloof. Mek des ma kon gewoon in Awinti geloof. Uno di des ma trefu vooral de bonumang. 3/4 voor de bonumang nyam punta. 3/4 voor de bonu kampu na lekkers. Ik neem de vrouwen niet kwalijk die ook een sigaretje willen roken. Soms is wel leuk. Begrijp je? Maar ik vind als mensen als voorbeeldfiguur willen dienen zogenaamd in de gemeenschap om te komen vertellen. Omdat umas mano wat taktori. Maar mi de zeker dat if de umas maf mi doro, de umas mo boss story. Mino kori dat je geen kusje mag geven op de navel. Mino kori lek man. En daarom heb ik mijn seksvoorlichting. Wat kan de one day mi kan draai dol toe. Woi, kan de one day mi kan draai dol toe, kan de. Daarom heb ik nooit in om nak tapi borsu. Maar bepaalde mensen die voorlichting willen komen geven. Hoe mensen zich moeten houden aan regels en wetten. Om angst te jagen in mijn mooie winti geloof. Gaan jullie op het dak zitten hoor. En daarom zeg ik, je hebt mensen die bewust stappen in ons winti geloof. Om angst te jagen dat mensen niet erin kunnen stappen. Dat is Jides Matrefu. Terwijl je maar naar king of blikkenlikkers. Begrijp je? Dat is een koning. Je begrijpt? En daarom met tak de sani dat we wraak te vloeien tak de sani. We kies atibron te vloeien tak de sani. Maar doe nanga leti na mama obja. Doe nanga leti na mama fu obja. Omdat umas mane barsan makkelijk die manengre. Maar ja, manengre ja umas mij go na kampu. En mi de zeker wel lo obel mi ondergrond dadelijk.
Dat de mij jiweta. Dat mi sa bonuman sa mi be chago. Manga bonuman berei. Wat mi nanga bonuman rego. Dat me char bonuman go klarip chimeit. Dan mina chauffeur. Da bon asen bonuman dati. Ik mo po langa strati. Da bonuman dat heb sa go in dofo. Ja bonuman. A vrouw de ongesteld. Toch een nyamba mi van vrouw anu. Ja, bonuman sa de ongesteld. A bonuman sapsak a vrouw ongesteld. Toch awa jumping. Dat if je tak voeren zogenaamd dat iwa kooi na media. Je iwa kooi na media de saptak je doe de sandati. Voor die mina maning remi saptak kan eventueel je make de fouten dat ook toe. Want krasi zo lezen nakilek maning re. En daarom mine hoor des maar voor de gek. Want het kan me ook overkomen. Dat San Frika en de inoman controle. Laten we eerlijk zijn. Dat na doen lang aleti. Maar bepaalde mensen die weer jas nanga das. Terwijl de man na Sunny en een wolf is schapenvacht. Nou een wolf. Die weer pak je zogenaamd dat die want die voorlichten abra winti. Yo, zelf. Dat is vloed. Daarom ik tegen deze mataki. We taka trefu tori tide. Dat trefu nanga gwenti is des duivels. Want je hebt dingen eigenlijk zijn naar je voordelen. En je hebt ook gwenti zijn naar je nadeel. Omdat als je op een bepaalde gwenti in een libi vooral in een winti geloof me, je mekis maar vrede. En te je mekis maar vrede. Dat ze iedereen heeft gaan mensen terugglijden. Gaan ze niet in ons mooi winter geloof komen. Reden waarom? Er is een groepje die zogenaamd doet alsof ze heilig zijn. Intussen zijn ze angst voor de mensen die in ons mooi winter geloof bootje willen stappen. Ja? Dus dat met mij taki wo taka trefutori met ku leren tide na dei. Met ku lering. Toch? Trefu no op next seks no op next te maken na trefu. Maar if bijvoorbeeld kutaki, jullie maningre, het staat je niet. Moet je het niet doen. Jullie vrouw, het staat je niet, moet je het niet doen. Als je weet dat als je een man gaat, uit jouw probleem kon je jullie umasma, moet je het niet doen. Jullie maningre, is op taki bijvoorbeeld, jogo vrouw. En ook ververen je in jullie moet je het niet doen. Seks is ook lekker zonder. Ja? Seks is ook lekker zonder te. Seks is ook lekker zonder te bed. Toch? Maar wat doet men meestal? Bepaalde mensen willen voorlichtingen komen geven. Dat je geen warme vis mag eten. Je mag geen gladde vis eten. Terwijl ze iets anders, ze eten iets warms tussen de benen. En liefst met de matak delicatessen. Liefst met ijscream en dat soort van dingen. Ze kijken gewoon naar een film en ze kopiëren dat heel film. Alles wat ze zien, doen ze op dat moment. En dan morgen gaan ze komen, dan gaan ze voorlichting komen geven. Dat, ai, mijabri, mijani, mijabi. Mensen, komt je aan tori. Allemaal kan takromanti. Allemaal kan jumpen dans Aisa. Maar je hebt twee soort bladzijden hier. Yaba takru seifu obia, abon seifu obia. Yaba krin seifu pawinti, nanga takru seifu pawinti. Yaba takru seifu apuku, yaba bon seifu apuku. If apor apuku for you, fentaki awanya umasma mindri futu, da ano do next nanga you. If apor aisa for you, fentak awa paper wa vrouw, amag doing. Maar was massa de kring, nanga winti. Als zodanig. Ze doen het niet. Maar iedereen die het wil doen, ik ga niemand stimuleren om het te doen. Maar alles wat ze wat doen, en jullie mogen het doen. Het zijn kamergeheimen. Maar ik ben blij dat jullie niet op de voorgrond komen en jullie komen rommels vertellen. Het is een momentopname. Maar als ik zo luister naar bepaalde programma's, van bepaalde bonumans en bonuvrouws die voorlichtingen willen komen geven. Meisje, if je kiezen, dat iedereen wint, je kiezen ja waran visie of je nyama be. Mino koreere go nyama waran visie. Go nyama pampung. Ja, go nyama pampung. Go nyama agumeti gewoon. En daarom zeg ik, vrouwen willen niet lastig doen. Maar als je de vrouwen lastig wil zien doen,
gaan ze me bellen en straks vertellen wat ze is overkomen. En daarom zeg ik verwelkom mensen in mijn live programma's. Ik verwelkom mensen om te komen in het Winti geloof, omdat ons Winti geloof schoon is. Dan ga ik het weer zeggen over de ook wetten dat je dat niet mag doen. Maar net aan mij degree. Potak baka abra de lesbisse. Net in een schuurpapier. Dat we de oefensterij gewoon. Mine bespreken era uno kosmere. Mine bespreken uno. Na sa u lobby na dat uno edu. Want niemand kan dat voor jullie bepalen. Lek van mi de jas en mi ben de ho. Mi bo rigeer to mine korunu. En mi ben de bij voor wat umas man bij de lesbie zou ik het ook doen. Maar die asanat no de in mistraatje. Begrijp je? Die ano de in mistraatje. Dan wat denk je dat ik ga doen? Toch? Wat moet even ja ala binnen. Hey, dus wat echt heel lastig. Ja, kijk, Lamine, techno maakt kwalijk. Maar ik heb het over bepaalde mensen die voorlichtingen willen komen geven. Over trefus. Mok buiten live. Dus dat is nog hot. Mok buiten live. Motego taki seks neport obia. Seks neport obia. Omdat je want jebra mafu nenge toch? Want jebri nenge toch? Want tutu jebra mafu nenge toch? Want ouro bifo obja toch? Ongesteldheid neporing. Want echte true obja san dena fasi toch? De san het neporing. Maar natuurlijk dien je rekening te houden met jezelf. Ik had eens een opdracht hier gekregen thuis bij mij. En de persoon, toch? De persoon, Adame no ben de boom, want bakru ben moeilijk Adame. Adame plasje let onder mi tenti pe mi posude. Ambabe wan naking, tak apora presi. Mi gade jongen. Mi tega ma efi yagaf, efi nakadame, efi nakameisje, imag gwa strati. Reden waarom? Mi tak yusaka yu bruku da yu ko plasje se mi posuno. Yusaka yu bruku da yu plasje se mi posuno. You know doen toch omdat iedereen bij zinnig. Maar Adamo no de boom na ede. Dat natuurlijk Adamo o doet zoals Sani. Dus dat wat ik, het is iets van meer dan 6, 7 jaar geleden. Dat wat ik me lee. Want dat mi presipori. Overstaan? Dus te bepaalde man is die voorlichting. Abra trefu. Voor horen voor de gek. Voor tjaro gewoon een bepaalde sfeer. Dus als het ware je hebt een groep. En je moet kijken, er zijn nog veel bonu campus, bepaalde fansen. Mine tak de wansane koi na eater, de wansane def de rusten, de silent obiamang. Sa minanga de communiceer de inanga neti. Sa ne suku aandacht. Meisje bepaalde op de zij kon play konu voor konu. De wansane kon jaffa e jula e kot odolek umaweje. Usap tak mina restries door zee. Laat ze stoppen om voorlichtingen te geven. Laat ze stoppen met bepaalde talen die ze aandacht zoeken. Laat ze stoppen. Want je hebt vele mensen die etakromanti. Hij vrede vast wat maskita kandra. Ja, wat loma se potman e join batra nanga de sandati. A mij vrede fu fasko taki. Bijna even wat makakrawa, maar ik kreeg kwa meisje. Usaba singita. Ik zag een kleintje huilen meisje. Huilen op een steentje. Huilen. Hele dag gedoe. Sta op meisje. Kies je klaar. Je ding. Lang hem nog gaan scoren. Vroegbal tegen me. Begrijpen jullie? Dus laten we stoppen. Ejis matrefu. Mensen, if je mag niet paya. Atantaki ino mag niet paya. En inego haar no kruis onder no patu. If na dia na you trefu. Ino mag niet dia meti. You no mag nyaming. Efu na kou meti na you trefu. A obiane gonangen. Dat wan taki na obiane gonangen. En dat wan taki yo kies lota. Je kiest bepaalde scheidingen naar je sting. Je kiest bepaalde vlakken naar je sting. Dat wat ik na asansa je no mag nyang. A alesi je no mag nyaming. A tantak je no mag nyaming. Begrijp je? Maar alalis we wakke berenji de winti. Alalis we takomi de winti. Nee! Het is niet waar. En dat zijn meestal de ladies, sadema ejunu. A tabu lady eigenlijk in a bifo, dat mensen mogen in ons winter geloof
Mensen willen in het 20 geloof en dan stappen. Maar er is een groepje dat play profeten naar de radiostations, naar FB. Ik doe dat nooit de karmi. Naar de cultuur leren. Dan want een groepje poepajantjes. Sa evertera sem sprookje. Sa mi bejerek ba sa oma beleerding. Dat ta travaillering. Dat ei lega sem sanat uit. Dat alla tap kromante danso. Alla aise danso. Alla fodu e danso. Het is een rommel. Mi lobby a winti leri. Maar winti leri voor mij, nasa a winti chakonji mi. En a true winti leri, dat ne horis mana spotu. Maar a libis ma leri, na dat e charugo in wa wrijving na usrevi. En daarom is het eenheid, vorming, binnen dat winti geloof, het is lastig. Alle Hindoes hebben eenheid. Alle moslims hebben eenheid. Zelfs de kerken hebben geen eenheid. Begrijp je? Maar waarom lukt het wel bij de andere geloofsovertuigingen? Toch heeft het christendom een bepaalde eenheid. Maar altijd is het zo door de war in ons winti geloof. Altijd hebben we een probleem in ons winti geloof. Niemand neemt ons winti geloof serieus. Je hebt een groepje weer, ze gaan altijd zogenaamd toneel maken van onze winti geloof. Ze gaan altijd ons soort dreiging maken van ons eigen winti geloof. En dan betalen mensen om te gaan kijken naar een paar winti clowns. Maar tenema e play toneel soms inoma tek den kwalijk. Inoma tek den kwalijk. Omdat de meisje de san sollicits bepaalde dombo maar e doe. Bepaalde maar doe de san het werkelijk. Dat is mij kwam toneelfing. Maar het is eigenlijk niet goed dat je het weer dreigen schrijft. Maar soms tenema e play wat toneel naar realiteit. Ik begrijp toch. Bonu mij swift teki zomaar. Bonu mij doe bepaalde san sa anu was doe committee. Trama ko ina bonu kampu, ko ina bonu libi, fu de meid man. Trama ko ina bonu libi, fu kan. Mina sabef na money making business. Lek van deja, ik ben lekker uitgeleefd. En daarom mi teigu taki, noa umas mane kona mi dam shi dam o doe lek nooit mi beshuan. Noa umas mano kami, dam shi bobby, dam doe lek nooit mi no beshi bobby. Nee, ik ben lekker uitgeleefd. Ik mag nu met pensioen. Ik ben de jongste van mijn vader. En laatste boy voor mijn ma. Ik heb meer kinderen dan al mijn broers en zusters. Ik was Harry Krasses. Op hoog niveau. Ik heb ook kleinkinderen. Ik was altijd een meisjesgek geweest. En natuurlijk gaan mensen boos worden dat ja, Amalis loopt mee. Mi mag loop umas maya. Ik mag het doen. Umas man of. Maar soms de weru edea. Maar mek de man oju trefu fu jagen angst in u cultuur hoor. Nanga dat mi wan teigu tide usaptak mi programma chatu. Mi junap chi voorlichting. Mi hoop tak u leren wansan hieruit. Ja? A trefu sa u abi, na sa e pas na you. Maar als iets niet bij jou past, omdat you panobenya okro, i panobenya dati toevallig. Ane do next nanga you, nyami sandoro era. Begrijp je? Unyamu sandoro. If a man dat vindt dat awan bef voor de winti van man, meka doro. Maar you sa a bef voor you winti, no go. Vrouwen, if je a you e por a obiafi, no pe. Ja? A maning redati i vindt dat te op in wan greet libi, na greet libi voor you, en mek je go achteruit, you no ma go vooruit. No go greet moro. A maning redati kren trama bakasei. Nou, voor jou, et chapori in jou libi. AUB, probeer no boe. Ano alalis to a probleem dat jeslik na smawi sunu. Soms we doen san sa you ye ne gonangeng. If you ye e gonangeng, go dorange, mama no ma stop you. If a ye fi e go doro nanga e marijuana, ane do next nanga you, smoke e marijuana doro. If a ye fi fentaki, na agio, agwenti, agio ne do next nanga, smoke you agio. Maar wat niet bij jou past, moet je niet doen. Ja, daarmee wil ik eindigen. Ik heb niemand beledigd, het is slechts de realiteit. Lek van de jas om je normaal. Het staat me niet, het zit niet in me. Begrijp je? Het zit niet in mij. Als je niet eens in een vrouw haar te gaan, hoef je het ook niet te doen. Er genoeg. Je poen is wittig genoeg in een vrouw bellen niet eens. Je begrijpt?
Bijna de man sa ewan go na umas ma bela herde. Koni. If a man buku nu pe de man de do go na man belam dat de ma buenti fu bela. En if a umas ma lopshi tra umas ma puni herde. A belangstelling die tra mij puni. Na Samson dat ook doet om libu dochter pe den de toe. U begrijpt? Dus laten we gewoon eerlijk zijn. Doe na letti na mama op ja, ik maak er een grapje van, maar ik ben ook serieus. Trefu e pas te ane snap na you say. Af ane do next na you know once man no man stoppie. Want lek fa de man dape de man lop man. U ka sroto de man, u pot de man boma, amo sleep mo. Afro na wa lesbis, u kan tapen ja afro dat ino wana do lesbis moro. As a fen was ma in a self school pas dat a mus fen wa lesbis school to greet ook toe. So niet is rota bula boy. A mus fen wa trap tape ina sani. If a meis mo komarwana, a mus fen wa trama seis mo komarwana. Dat wat aki no was man no ma bomui in wa libi fa was ma de. Alas ma abe egi stijl voor libi, maar als ik niet bij jou pas, moet je het niet doen. Ik hoop niet dat mensen me verkeerd verstaan. Ik heb niks tegen de ik heb niks tegen de lesbiennes. Ik heb niks tegen ze. Maar if we weer me ede wel, mo fasango nu. Lek van de jana umami lobby, no man no man stop me. Adi someone trombo, no man no man stop me too. Adi di one big paper misrevi, no man no man stop me. Adi someone big nyak. Voetinego met Tamara gaat niemand me kunnen stoppen. Het is hoe jij je wil uitleven. Ja? Hoe jij je wil uitleven. Niemand kan voor een ander bepalen. Laten we respect hebben voor elkaar. En uno moxie bepaalde tori voor uno ko ina winti geloof. Dus trefu abi in voordelen, trefu abi in nadelen. Als ik niet bij jou pas, doe het niet. Maar laat niemand je bang maken. En daarom ik jou wiri sa je poti voor lukusana akina a trefu voor asma. Ja? Daarmee wil ik stoppen. Ik hoop dat jullie me hebben begrepen. Kort en zakelijk. Ja? Laten we gewoon realistisch leven met elkaar. En respect hebben. Die want trauma en mening. If we want kost me dadelijk. Sorry. Maar ik denk dat ik me doe voorlichting. En mijn voorlichting is gewoon puur. Omdat die doen aan letti na mamafobia. Mi jebli jaini voor die en mi fukanton blauwe jaini. Mi barobla te wantade. Odi.